je mijn video leuk vindt, geef me een like. Abonneer en klik op de bel. Notificatie voor de nieuwste video. Laat in een reactie weten wat je van de video vindt. Volg mij ook op TikTok en Instagram. En zoek op Suriname Kitchen. Zo, lieve mensen, welkom op mijn Suriname Kitchen kanaal. Vandaag ga ik Peking 1 vlees maken. Ik heb dit mooi kleine stukjes gehakt en goed uitgewassen. En zoals jullie weten, altijd dat ik in warm water een beetje kook, zodat al die vet en de bloed eruit gaat. En dan heb ik dat al gedaan en nog een keer goed gewassen. En dan ga ik hem nu in curry masala een beetje droog maken. Heerlijk wordt het hoor. En hier ben ik mijn uien voor de vloog. Die heb ik mooi geblenden. Fijn. En die ben ik eventjes aan het bakken. En die gaan we goudbruin maken. En dan gaat de curry straks erin. En de vlees. Heerlijk hoor. Op witte rijst ga je dat in knijpen. Of met je hand. Sweetie hoor, lieve mensen. Dus, voorlopig dat het nog zacht schaars is. En ik had trek, dus ik dacht, ik probeer met Peking 1. En het is eigenlijk goed. Ik hoop dat het ook lekker smaakt. Maar het gaat zeker lekker smaken. Als je hem lekker kookt, dan gaat het ook lekker smaken hoor. Dan heb ik hier 4 blokjes. Kippenblokjes. Ga ik dat ook erin zetten. Dan gaat hij mee bakken, weet je. Zo. Ja, hij is mooi aan het bakken. Dan heb ik hier 1 theelepel pintjoer, daar hou ik van. Die gaat erin, dat ik mee bakken. Dan zet ik ook de zout, ik probeer niet veel. Dit allemaal gaat mooi lekker bakken een beetje. Boudin noemen we dat, hè. Een goede boudin. Curry, 1 eetlepel. Ik ga het meebakken een beetje. Ruist zo lekker. Sweetie hoor. En vervolgens zet ik mijn vlees erin. Als je bijvoorbeeld roti, wara, nasi enzovoort wil bestellen bij me, dan is dat mogelijk. Informatie over hoe je bestelling kunt plaatsen, kijk onderaan deze video in de omschrijving. Ga ook naar mijn Suriname Kitchen, Facebook en stuur me een bericht via Facebook Messenger. En dit moet je ietsje later half medium zien. En ik ga dus zelf de vocht laten en van die vocht niet bij komen. Je moet ook proberen hoor, lieve kijkers. Zo, dan ga ik hem onder de deksel zetten. Dan mag hij even zachtjes gaan sudderen koken. Zo, dan ga ik kijken hoe ver hij is. Ja hoor. Hij is lekker aan het sudderen. Ik ga lekker eten hoor, straks. Echt waar. Zo, dan ga ik weer kijken hoe ver hij is. Ja. Ja, dat gaat prima hoor. Dan ga ik net drogen. Weet je, dus een beetje door laten koken. Ik heb geen jus erin. Een beetje droog moet het zijn, weet je. Dus hier, ik zie geen vet hoor. Ik heb alles in die warm water uitgekookt. Dan heb ik hier een eetlepel citroen, zak. Nee, dat gaat ook erin. 2 eetlepel zetten. Ja, lieve kijkers, dus dit is mijn Peking 1. En niet vergeten om te liken, subscriben, comments geven en de notificatieknop drukken voor de volgende lekkere video. Tot zo. Zo, lieve kijkers. Ja, klaar hoor. Zo wil ik het hebben. Ga je vuur uitzetten. En dan ga je dit lekker eten, boy. Heerlijk. En weet je, die botten van deze Peking 1 is lekker zacht. Je kan zo erop kouwen, weet je. Kluiven. Zo lekker. Ik zou zeggen, lieve kijkers van me. Eet smakelijk en tot ziens. En gewoon proberen. Oké, tot de volgende keer. Bye bye. Ik stik bijna erin. Dit is echte hasa van Amerika. Hapje nemen hoor. Wauw, deze grote hasa, als je het hier hebt.
Moet je overal zuigen, goed. I love Canada! En ik ga extreem iets koken vandaag. Beste kijkers, u gaat mijn vlogvideo's uit Canada zien. Like, subscribe, oftewel gratis abonneren en laat een berichtje achter. Ik stik bijna erin. Die jassen horen zo in Canada te zijn. Het is hier vreselijk koud, dus de capuchon en alles, het hoort zo. Nederlandse jassen zijn anders, hè? Het is niet zo dik. Nu ben je binnen, daarom voel je zo heet. Ik zie wel hoor. Mijn lieve kijkers. Voor mijn eet- en vlogvideo's ga naar mijn nieuwe YouTube kanaal. Kijk voor de link in de beschrijving van deze video hieronder. Gratis abonneren, liken, op de bel notificatie drukken en laat een berichtje achter. Eet maar een like, lieve mensen. Subscribe. En lieve mensen, hoe vinden jullie van dit? Ik vind het perfect. In Canada. Lieve kijkers, dit wordt hem. Eindelijk. Goeie, de beste. Top. Hey, lieve kijkers. Ik ben in Canada op vakantie bij mijn dochter. En weet je wat ik ga maken? Hasa. Kijk, dit is echt de hasa van Amerika, Florida. Grote. Laat me even meten voor jullie. Kijk, maar ik zet het zo, kijk. Het is een kwikwi, hè? Kwikwi, hasa. Ze noemen het Florida hasa. Ja. Heerlijk, dit ga ik vandaag maken, klaarmaken. Dan ga ik jullie verder alles laten zien. Ik ga genieten hoor, trouwens. En als ik ga eten, ga ik ook laten zien hoe ik dat doe. Dat is niet kwikwi. Dus, komt helemaal goed, lieve kijkers. En blijven volgen hoor. Er komt heel veel nog erbij kijken. Dus, dan ga ik eerst die lip, die mooch schoonmaken. Maar dit ga ik met de katmes snijden hoor. Ja, want, ik weet dat je thuis specifieke spullen hebt om te koken. Zeker weten. Maar ja, kom goed hoor. Daarvoor bestaat hier Dollarama. Dan ga ik naar Dollarama halen straks, de sterke. Wat is Dollarama voor? Het is een supermarkt. Dollarama in Canada, weet ik. Hele grote winkel, mooie winkel. Ik ben zo verliefd op die winkel. Als we gaan shoppen met mijn dochter samen, en dan zie ik die winkel, dan maak ik de bocht die kant. Mijn dochter moet me zo uitlachen. Maar, we gaan niet naar Dollarama. Dat trek je gewoon aan. Dingen zijn goedkoop, maar wel nep hoor. Dat wel. Dollarama is een Canadese winkel. Ja, merendeels komen uit China. En dan, Chinese spullen, je weet hoe het is. En dit is een kleine poesje. Zijn naam is Moomoon. Bedankt voor het kijken naar deze video. Laat in een reactie weten wat je van de video vindt.